De OK-club in Aalrechtsel bestond 50 jaar en dat is gevierd. Opgericht in de Stiphout verhuisde de club naar Aalrechtsel. Jos van der Ven, zijn echtgenoten Marie-José en Gijs en Toos Verhoeven zijn er de medeoprichters van. Jos van der Ven is al jaren de voorzitter, dus ook al 50 jaar inmiddels. De leden van de vriendenclub komen maandelijks bij elkaar en bij elke bijeenkomst staat een thema centraal. De thema wordt steeds door één van de leden bedacht. Piet Hart, oude muziek. Maar goed, we gaan toch beginnen. Er is aan mij gevraagd door de rest van het bestuur of ik een toespraak wou houden, want ik kon daar verschrikkelijk goed zitten. Gaan jullie met z'n tweeën in dit geval. 50 jaar OK-club. 4 mensen van het eerste uur. Toos, Jos, Gijs en... Kerstenjerk. Ik mis het. Die is er niet. Je zult je afvragen vanavond een gast bij de OK-club. 50 jaar OK-club. En waar heb ik het dan over, Gijs Verhoeven, als ik zeg 50 jaar OK-club? Waar heb ik het dan over? Dat is 50 jaar dat we een clubje hebben. Dus dat we 50 jaar iets te drinken wat zal ik zeggen. Hoe is het dan tot stand gekomen, vraag ik me af. We moesten twee kratten bier geven als je jarig waard weet. Ja, een van de verrassingen die vanavond binnenkwam, oud lid, maar medeoprichting Ger Sterken. Ja. Ger, hoe is dat 50 jaar geleden ontstaan? Gijs, ja, we kennen allemaal Gijs Verhoeven. Was jij bevriend met Gijs Verhoeven en Jof van der Ven? Ja, zoals gewoonlijk zat het dus midden in het uitgangsleven. Dus bij de stal en bij Van Bracht en bij de Nol van den Elzen. Daar vertoefden wij dus met een regelmaat van tijd en dan zitten dus aan de bar wat te kletsen en te ouwe hoeren. En zodoende op een bepaald moment is dat idee ontstaan om dus naast dat cafébezoek, dat we dus ook gezamenlijk een avondje gingen organiseren met de nodige drank en hapjes erbij in een bepaalde ruimte. Bij veel verenigingen zeggen ze, als je 50 jaar voorzitter bent en de klink op zijn aal is, dan moet er oprotten, dan zit er veel te lang. Hier staat de voorzitter van de OK-club, 50 jaar voorzitter. Hij is altijd kiesbaar en heeft er nooit een stem tegen gehad. Dat is uniek, Jos. Nou, uniek eigenlijk wel, maar nooit gestemd tegen, dat is te veel gezegd. We hebben in het verleden wel eens ooit stemmen tegen gehad. En toen ze erachter kwamen wat de voorzitter allemaal moest doen, toen vonden ze het eigenlijk te veel en hebben ze zijn eigen maar allemaal teruggetrokken. Dus Jos neemt het leeuwendeel. De correspondentie op zijn werk. Hè. Elke maand komt een blaadje uit. Maar we gaan even terug de geschiedenis in. 50 jaar terug. Wat kan je 50 jaar geleden herinneren? Kratten bier in ieder geval. Sowieso. Ja, dat we de zaak opgericht hebben in Stiphout. Bij de Naventoren. En omdat iedereen nog eens meer van al dat bier naar de wc moest. Toen werd het, was het nog niet de OK-club. Want toen waren het de Torrezeikers. En pas na een goede anderhalf jaar zijn we naar Aalrechtsel verhuisd. En zijn we bij Janus van der Linden terechtgekomen. En vanaf dat moment heette het OK-club.